super dat jullie kijken naar een gloednieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Sophie en laten we snel beginnen. Zoals jullie zien, heel snel achter elkaar weer een nieuwe video. Dit komt omdat ik jullie denk ik heb teleurgesteld met het weinig uploaden, dus vandaar deze extra video. Vandaag, zoals je aan de titel kunt zien, 7 dingen die meisjes leuk vinden aan jongens. Er zijn al zoveel video's gemaakt over dingen die meisjes niet leuk vinden aan jongens, dat ik dacht, nu gaan we een video maken over wat meisjes wel leuk vinden aan jongens. De eerste is als de jongen als eerste een good morning bericht stuurt. Als je een jongen leuk vindt of als je een meisje probeert te versieren, probeer dan alsjeblieft gewoon 's ochtends heel simpel een good morning bericht te sturen. Dan vinden meisjes altijd heel erg leuk. Als ik iemand heel erg leuk vind en diegene stuurt mij 's ochtends een good morning bericht, dan doet dat me echt heel erg goed voor de rest van de dag. Dus dat is zeker een tip. De tweede is als jongens echt naar je luisteren. Nou hoor je vaak in video's van jongens wat jongens haten aan meisjes, dat ze het vaak niet fijn vinden als ze lopen te zeuren en zo. Maar je moet als jongen zijn eens opletten naar wat het meisje eigenlijk zegt. Want vaak is het geen gezeur. Maar willen we gewoon echt graag dat je luistert en dat je met ons meedenkt. En daarom houden we er heel erg van als een jongen goed met je meedenkt en heel goed naar je luistert. Dat is echt heel erg fijn. De derde is als je hand in hand loopt met je vriendin bij je vrienden. Want het gebeurt gewoon heel erg vaak dat bij vrienden een jongen heel anders is dan met zijn vriendin. Dus het is echt super fijn als je als meisjes zijnde gewoon kunt laten zien dat je zijn vriendin bent. En dus zijn hand kan vasthouden wanneer je wil. 4. Als ze met trots zijn vriendin voorstellen aan vrienden of familie. Dit komt toch een beetje terug op de vorige. Maar ik bedoel hier gewoon echt mee dat ze, ja, dat je echt aan hun gezicht kan zien dat ze het echt heel erg leuk vinden om jou voor te stellen aan hun familie. En dat ze heel erg trots op je zijn. En dat vind ik zelf ook altijd super cute en super lief als ze dat doen. En ja. De vijfde is als ze je bij dingen betrekken. En hierbij bedoel ik eigenlijk mee dat als ze ergens mee bezig zijn. Jongens kunnen heel snel een beetje geïrriteerd raken. Als ze dan geïrriteerd achter de computer zitten of zo, dat je dan vraagt van wat is er, dan kunnen ze best wel snel geïrriteerd reageren. Dat merk ik heel vaak. Dus het is altijd super fijn als die jongen gewoon uitlegt wat er is. Als ze je erbij betrekken, dat ze vragen of je even komt helpen. Want dat vinden wij als meisjes zijnde echt ontzettend fijn. Nummer 6 is laat vaak weten dat je van je vriendin houdt. Want dat is heel erg belangrijk en dat vinden meisjes echt zo lief. Gewoon als je heel vaak hoort dat iemand van je houdt. Dat geldt niet alleen voor jongens, maar dat geldt ook gewoon voor vrienden, familie. Vertel iemand dat je van haar houdt en dan zit je wel redelijk vaak goed. 7. Als ze als verrassing langskomen. Verrassingen zijn sowieso heel erg leuk. Nou, niet als je het soort van tevoren al weet, want dan wordt het irritant. Maar verrassingen zijn sowieso heel erg leuk. Maar als je een vriendin hebt of je vindt iemand leuk en je weet dat diegene jou ook leuk vindt, verras ze een keer. Kom als verrassing een keer naar zijn of haar huis of iets in die richting. Want dat maakt altijd zo speciaal en dan laat je echt zo goed zien dat je van diegene houdt en diegene echt respecteert en leuk vindt. Dan heb ik ook nog even een bonus, want daar dacht ik net aan. Als jongens je mee uit durven te vragen. Want dat merk ik vaak ook nog wel, ook gewoon andersom. Dat meisjes jongens ook niet mee uit durven te vragen. Maar probeer het gewoon, want het kan goed uitpakken. Tuurlijk, je kan een blauwtje lopen, maar het kan ook goed uitpakken, toch? Dan was dit alweer de video van vandaag. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Laat hieronder zeker achter wat voor jou het beste zal of misschien wel gaat werken. Doe een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. Dan laat je aan mij zien dat ik door moet gaan. En dat geldt ook voor het abonneren. Dat kan hieronder op de rode knop. Maak hem grijs en zo kan je op de hoogte blijven van al mijn nieuwe video's. Jullie kunnen zeker volgende week een nieuwe video verwachten. Dus stay tuned en dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!